grijs haar. Vandaag heb ik een bijzonder woord dat een onderdeel van ons lichaam is, namelijk grijs haar. Het komt 16 keer voor in de Bijbel. In de Bijbel symboliseert grijs haar ouderdom, wijsheid, respect. Grijs haar kan het bewijs zijn dat iemand lang en gezond heeft geleefd en jongere generaties veel te bieden heeft. De Heer wil dat we onze ouderen respecteren. We moeten onze kinderen leren dat oudere mensen met of zonder grijs haar gerespecteerd moeten worden en dat hun raad zorgvuldig moet worden overwogen. Schoonheid. De grijsheid als een sierlijke kroon heeft zijn betekenis wel wat verloren. Dit Bijbelgedeelte stamt uit de tijd dat het nog niet de gewoonte was grijs haar te verven. Grijsheid is in onze tijd niet gekoppeld aan kernwaarden als respect, eerbied en gezag. In Gods ogen is grijs haar eervol. Wijsheid. Een man of vrouw die lang genoeg heeft geleefd om grijs haar te ontwikkelen, heeft veel kansen gehad om wijsheid en kennis op te doen. Grijsharige mensen hebben verschillende seizoenen en beproevingen meegemaakt. En ze hebben een aantal dingen geleerd die de jongeren nog moeten leren. God verzekert de mensen van zijn eeuwige liefde en zorg. En dit is het onderwerp Gods zorg. God wil dat we weten dat Hij bij ons is, in elk seizoen van ons leven. Zelfs als we oud worden, blijft Hij ons kansen geven om vrucht te dragen voor zijn koninkrijk en het leven van anderen te verrijken. Einde van het leven. Er wordt in de Bijbel over grijs haar gesproken in verband met iemand die in het bijzonder de dood nadert, aangezien zij instructies geven aan hun nabestaanden. De profeet Samuel had een lang leven geleefd en was bereid zijn machtige rol in het koninkrijk van Saul op te geven. Zorgen van ouderdom. Misschien maakte David zich op hoge leeftijd zorgen dat hij zijn grip op de werkelijkheid zou verliezen en dat God hem zou vergeten. Het Bijbelse verslag laat zien dat God koning David nooit in de steek heeft gelaten en dat Hij ook u niet zal verlaten als u op God hebt vertrouwd. Ons bidden. Lieve God, draag de ouderen in hun jaren. Geef hun gezondheid en heil, troost en geduld. Wees bij hun als ze eenzaam zijn. Laat hun mond altijd uw lof bezingen. Laat ze vruchtbaar zijn in werken van goedheid.